De nummer 5 op de ranglijst, Telstar tegen de koploper Ajax. En de ploeg van trainer Ed Elkes wil de voorsprong van 4 punten op FC Twente natuurlijk vasthouden vanavond. Daar de eerste mogelijkheid misschien voor Van Lunteren. Van Lunteren kan schieten, maar die bal gaat naast Desiree Van Lunteren. Daar komt de vrijtrap van Roof. Nog even wat aanwijzingen. Vrijtrap hoog voor. Weggekopt. Krijgt Ajax de bal goed uit? Nee, dat lukt niet. Schot en Elisa Rezola met de redding. Katja Snoes met de eerste mogelijkheid voor Telstar. Chantal de Ridder schermt de bal goed af. Marloes Pieten. Komt ze er langs? Ze komt er langs. Pieten. Pieten kan voorgeven. Pieten. En dan 1-0. Nee, de bal gaat naast. Chantal de Ridder. Net naast. Goede aanval van Ajax. Koster. Met een mooie chip. De bal wordt niet goed geraakt. Misschien kan Kaagman nog wat doen. Maar Sharon Kok zit ertussen. Kaagman opnieuw in balbezit. Goed gewerkt, mooie steekbal op Van de Bichelaar. Van de Bichelaar kan voorgeven en het doelpunt van Chantal de Ridder. 1-0 voor Ajax. In de 40ste minuut. Het goede werk van Inessa Kaagman gaf een heel listig balletje op Marjolein van de Bichelaar. Die stond vrij, kon kijken. En Chantal de Ridder liep in bij de eerste paal en scoorde de 0-1. Kelly Zeeman met ruimte, verplaatst het spel naar links op Petra Hogewoning. Gaat weer mee naar voren. Hogewoning, mooie panna. Hogewoning nog steeds. Hogewoning kan gaan schieten. Hogewoning en de redding van Lorsheid. Dan de Ridder terug op Kaagman. Van de Bichelaar schiet, maar die bal gaat hoog over. Goeie actie daarvan, Petra Hogewoning. Op avontuur. Ging één vrouw voorbij met een panna, toen nog eentje. Kon toen schieten, maar op de vuisten van Barbara Lorsheid. Zeeman met ruimte. Zeeman met een steekbal. Op Van de Bichelaar, mooie bal. Van de Bichelaar kan voorgeven. Daar komt die voorzet, kopbal. De Ridder. Ajax draait de duimschroeven verder aan. Nu Marjolein van de Bichelaar. Gaat goed binnendoor. Van de Bichelaar nog steeds. Schiet Van de Bichelaar op de lat. Marjolein van de Bichelaar, goede poging op de bovenkant van de lat. Tesselmiddag met de opening op Pieten. Mooie bal, Marloes Pieten op snelheid. Voor haar linkerbeen voorzet en een doelpunt. Nee, het is Van Lunteren. Grote kans, levensgrote kans voor Desiree Van Lunteren. Trainer Ed Elkes langs de kant om zijn ploeg aan te moedigen. Marloes Pieten met de voorzet. Pieten van de Bichelaar uit de draai. Dan het schot en de redding van Barbara Lorsheid. Het schot van Desiree Van Lunteren met links. Van Dongen. Ashley Bakker. Op Pieten. Marloes Pieten. Pieten op Bakker. Bakker met de kans voor 2-0. Bakker en de redding van Lorsheid. Babi Schroof. Slechts een eenvrouwsmuurtje. Daar komt de aanloop. Schot. Roof. Maar die bal gaat naast. En dat was ook het laatste wapenfeit van deze wedstrijd. En daarmee wint Ajax met 0-1 bij Telstar. Door een doelpunt van Chantal de Ridder. De ploeg van Ed Elkes blijft op koers in de strijd om de landstitel.